Welkom in Marta's atelier. Vandaag wil ik het eens hebben over iets waar heden ten dagen heel veel over gesproken wordt. Onlangs hoorde ik iets over artificiële intelligentie. Ik ben daar echt niet mee bezig en weet daar heel weinig van. Maar er werd toen gezegd dat sommige schilders beelden of foto's genereren via artificiële intelligentie. En dat die deze beelden of foto's dan uitschilderen. Nu, de vraag was, is dit vals spelen? Mijn eerste reactie daarop is nee. Want uiteindelijk moet je het nog altijd schilderen. Ik gebruik ook foto's, soms mijn eigen foto's, soms van sites zoals Pixabay, Unsplash enzovoort. Maar uiteindelijk schilder ik liefst van eigengenomen foto's, afgewisseld met schilderen vanuit werkelijkheid. Dit is voor mij de beste manier, maar iedereen moet dit natuurlijk voor zichzelf uitmaken. Nu, wat ik denk, en dit kan verkeerd zijn, is dat wanneer je eigen materiaal als foto's en objecten gebruikt, je wel enigszins je creativiteit stimuleert, omdat je leert om mooie composities te maken. En dat is niet altijd evident om een mooie compositie te vinden, of een compositie die goed in elkaar zit. Het leuke aan zelf je stillevens maken is dat je naar tweedehandswinkeltjes kunt gaan om spulletjes te zoeken, wat ik dikwijls doe, om die ooit eens uit te schilderen. Dit is echt wel heel leuk om te doen, maar ja, misschien ook niet weggelegd voor iedereen. Ik zag dan ook bepaalde houten beelden. Ik weet niet juist hoe dat zit, maar die door een bepaald soort robot werden uitgesneden en die waren echt wel perfect. En ik denk complete perfectie zoals dit, dat is niet iets waar wij mensen zeer goed in zijn. Maar wat ik daarin mis, dat is het imperfecte, dus de imperfectie. Ik mis in die zaken de hand van de kunstenaar. De bezieling als het ware van een mens die in het kunstwerk zit, dat mis ik. Het kan zeer mooi ogen en het oogt zeer mooi, het is prachtig, maar na een tijdje begin ik de diepgang van een mens daarin te missen. Want als je als mens tekent of schildert, dan breng je tot expressie iets wat diep in jezelf verscholen zit. En dat maakt een werk voor mij althans waardevol en uniek. En het is niet de perfectie die dit doet. Hebben jullie soms ervaring met artificiële intelligentie? Of werken jullie misschien al op die manier? Laat het mij zeker eens weten in de comments. Ik ben echt wel nieuwsgierig hoe jullie daarover denken. Dit was het voor nu, beste mensen. Wat en hoe je ook tekent of schildert, blijf creatief bezig. Laat je niet uit je lood slaan. En tot een volgende video. Dag!